De aanmeersteiger van het Veerplein te Meerzorg is vandaag opgeleverd. De heringebruikname is verricht door minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken. De boothouders kunnen nu zonder problemen wederom passagiers vervoeren. Districtscommissaris van Kommerwijnen, Mohamed Safiq Rajab, gaf de vorige week het startsein voor de reparatie van de steiger. Deze ging kapot nadat het door een vissersboot werd aangevaren. De ondernemers van Kommerwijnen zorgden voor het materiaal, terwijl Openbare Werken inkwam met mankracht. De minister zegt blij te zijn met het particuliere initiatief. Dit is ook een van de nieuwe zaken die deze regering, Santokki Brunswijk, wil introduceren en stimuleren. We hebben vaak heel veel grote mond over ondernemerschap, public-private partnership, maar dit is wat we in de praktijk willen hebben. Maar meer nog omdat het urgent is en het kan. Dus dat is belangrijk. Kijk, we vragen niet in public-private partnership in Kommerwijnen om een hele weg aan te leggen, maar iets dat van de gemeenschap is, dat kunnen we met de gemeenschap oplossen. En zoals u weet waren we hier geweest, was een presidentiële commissie hier geweest, delegatie. En de situatie was ernstig, ook voor mijzelf. Dus we hebben gelijk werk van gemaakt met de DC om te kijken hoe hij is ook een nieuwe DC, dus hoe de DC met de nieuwe ondernemers dit soort kleine, simpele dingen misschien spoed met ondernemers opgelost kan krijgen. De districtscommissaris is blij met de oplevering, maar zegt ook teleurgesteld te zijn in de boothouders. Slechts enkelen hebben meegeholpen bij de reparatie. Ja, heel trots kan je zeggen. Vanwege het feit dat de burgerparticipatie hier tot uiting is gekomen, duidelijk ziet u. Aannemers, burgers, boothouders, werkers van verschillende ministeries hebben dan hun arbeid hier verricht. Door middel van financiële middelen. Anderen hebben voeding gebracht. Dus alle respons hebben we gehad van de burger. U ziet het, zo mooi is het verfraaid. U ziet het. Bij deze vraag ik alleen dat de gebruikers van Kommerwijnen die de boot zullen pakken hier, dat ze echt netjes dit ding ook onderhouden. Het is een gemeenschapgoed en dat het ook zo netjes blijft voor altijd. Het is wel voor een korte tijd, een jaar of twee, wat ik bezig ben hier. Want ik heb met de minister gesproken dat de betonnen brug zo snel wordt aangepakt. Districtscommissaris van Kommerwijnen Mohamed Safiq Rajab. Vandaag is de gerenoveerde steiger de Meerzorg opgeleverd. De minister heeft beloofd dat aan beide oevers er op lang termijn betonnen steigers zullen worden gebouwd.